Goedemiddag. Goedemiddag, ik zoek Geert Stro, de archivaris van de gemeente Sluis. Kom gerust verder. Dit is de plek waar we onze bezoekers ontvangen. Waarmee kan ik jullie vandaag helpen? Ik zou heel graag als bezoeker het archief willen zien. Nou, dan bent u hier helemaal aan het goede adres. Dan nemen we jullie mee vandaag door ons archief. Er staan hier rondom ons allemaal tafels waar bezoekers plaats kunnen nemen. Waar ze hun dossiers kunnen inzien, de stukken die ze opvragen en onderzoek kunnen doen. Hier naast ons staan we naast een van de 3 boekenkasten die we hebben. Deze boekenkast bevat de collectie van de Heemkundige Kring West-Vlaanderen. Hier staan alle boeken in die tot hun collectie behoren, met heel veel mooie stukken. Dus die wordt hier ook vaak geraadpleegd. Nou, wat een riante werkplek en met heel mooie afbeeldingen. Vertel. Ja, dit is dus inderdaad de ruimte waar ik normaal mijn werkzaamheden voornamelijk doe. Wederom een van onze boekenkasten. Deze keer zijn het de boeken van de gemeente zelf, alle historische werken. Daarnaast hebben we hier een paar mooie schilderijen hangen. Hierboven, boven de boekenkast, zien we oude notabelen van de stad Aardenburg. Hier zien we schilderijen van voormalig Sluis, hoe het er vroeger uit heeft gezien met het oude kasteel. En op de achtergrond hebben we nog een paar glas- en loodramen hangen die vroeger in de hervormde kerk hier in Oostburg hingen. Nou, welkom in de archiefbewaarplaats van de gemeente Sluis. Hier zien we de kasten waar al onze archieven in staan. Het is 2 verdiepingen hoog. En alles is automatisch, dus dat is voor ons wel zo praktisch om te werken. Zoals u waarschijnlijk merkt, zijn we hier in een koude deel. Dat komt omdat onze kluis altijd op een vaste temperatuur moet zijn, ongeveer 19 graden. En ook de luchtvochtigheid moet hier altijd 55, 60 zijn. Zodat de bewaaromstandigheden voor het materiaal zo optimaal mogelijk zijn. In al deze rekken staan allemaal dozen met archiefmateriaal. Alle voorgaande gemeenten van onze huidige gemeente Sluis, dus alle 18 rechtsvoorgangers, staan hier opgeslagen. Inclusief ook de delen van de huidige gemeente Sluis. Daarnaast, en dat zijn die mooie boeken die we hier kunnen zien, staan hier ook alle geboorteactes, overlijdensakten en huwelijkactes die in de voormalige gemeentes hebben plaatsgevonden. En dat is vanaf 1796, toen Zeeuws-Vlaanderen door de Fransen geannexeerd werd en hier de burgerlijke stand werd ingevoerd. Dus vanaf 1796 staan hier alle geboorteactes, etc. tot vandaag de dag. Ik heb nu het oudste boek van de overlijdens van de gemeente Nieuwvliet gepakt. Nieuwvliet, puur omdat het mooi op de pak stond en het ook leuk is om aan de kleinere kernen aandacht te schenken. Waarom dit oudste boek? Is omdat je hier heel duidelijk kan zien dat de burgerlijke stand in de Franse tijd is ingevoerd. Omdat de eerste stukken niet in het Nederlands, maar nog in het Frans zijn opgeschreven. En dat wilde ik je graag even laten zien. In deze kasten liggen al onze oude charters, eigenlijk de leukste en oudste stukken van de gemeente. Het oudste archiefstuk van onze gemeente ligt hier ook. Dat is een stuk van Aardenburg uit 1201. Dat iedereen die in Aardenburg komt wonen van de graaf van Vlaanderen stadsrechten krijgt. Ik wil deze keer een ander stuk laten zien. En dat is het oudste stuk van Oostburg, is van 1368. Daar was een kleine oorlog geweest tussen Oostburg en de stad Brugge. Dat verloor Oostburg. En als straf moest het stadsbestuur van Oostburg elke kerst 15 paar schapenlederen handschoenen geven aan het stadsbestuur van Brugge. Ik weet niet of het nog steeds geldt, volgens mij niet meer, dus misschien moeten we daar maar niet naar navragen. Wat ik zelf ook nog altijd leuk vind, zijn de oude gemeentewapens. Elke voormalige gemeente moest vanaf 1816 een gemeentewapen voeren. Soms werden nieuwe wapens verzonnen voor een gemeente. Anderen gebruikten de wapens die ze al eeuwenlang voerden, zoals Sint-Anna te Muiden, tegenwoordig een gehucht wat onder Sluis valt, maar vroeger een echte heuse stad. En hier zie je het wapen van Sint-Anna, met onder andere ook de verwijzing naar de halve maan, waar ze de bijnaam de Turken aan te danken hebben.
Nou Geert, in de bovenverdieping zijn we hier weer in een heel coole ruimte aangeland. Wat wil je hier kwijt aan de kijkers? Hier op de bovenverdieping hebben we weer andere archieven staan. Hieronder staan voornamelijk de gemeentelijke archieven, dus van de gemeente en zijn rechtsvoorgangers. Hierboven hebben we verschillende wat wij gedeponeerde archieven noemen. Dus onder andere de katholieke kerk zijn archieven staan hier. Maar ook van diverse privépersonen, verenigingen, organisaties en andere belangrijke stukken die niet van de gemeente zijn, maar wel in de loop der tijd hier een plaatsje hebben gevonden. Dit is Jan Kars. Hij is een van de 2 verzetstrijders die hier in de Tweede Wereldoorlog zijn omgekomen. En de reden waarom ik hem nu gekozen heb, is omdat vorig jaar hier extra aandacht aan is besteed bij 75 jaar herdenking. Toen ook nieuwe straatnaambordjes zijn geplaatst bij zijn nieuwe straat. En ik het heel bijzonder vind dat wij van hem zijn portret en verzetskruis hier in het archief mogen bewaren. Nou Geert, bedankt voor deze belangrijke en informatieve rondleiding. En ik hoop zeker dat er heel veel bezoekers de komende tijd hier zich zullen melden bij jou, bij Geert Stro. Dankjewel.